Van der Weijden zwemt net het hele stik dat er van doel is. De IJsselmar slaagt roer, omdat de omstandigheden te zwier binnen. Op dat wie Van der Weijden net helemaal topfit. De lichaamstemperatuur die zakte naar 35,1. Maar met een advies van een arts en wat aanpassingen in het voedingsprogramma hebben we hem weer op het goede niveau van 36 gekregen. Maar wel besloten om in Enkhuizen te stoppen. Omdat de vooruitzichten met de rit naar Enkhuizen, windkracht 6 tegen. Ja, dat wordt uiteindelijk dan bijna kansloze missie om in Leeuwarden te komen. In Starum stiert een kraankleer om Van der Weijden oer de sloers in te tillen. Deze installatie broeken ze gewoon bij in het Dolfinarium. En om zoensreden is het nou echt noodzakelijk bij Van der Weijden. Omdat hij horizontaal vervoerd moest worden. Omdat zijn bloedcirculatie dan optimaal bleef. En dat hebben we op deze manier opgelost. Harderwijk heeft meegewerkt en geweldige oplossing. De verwachting is dat Van der Weijden morgen hier om zo'n uren aankomt in de Prinsentuin in Ljouwert.